Ja, met mami passeert, maar ze gewoon nog kwel mikadis, maar misschien ja, niet meer krijgen meer. Ja. Wees je weer aan piste willen stromen hadden zo. Fotre zo, guidel. Ja, guidel, ja. Ja, guidel. Peter Yama. Of dan un numéro. Numéro 1. Guidel. Un seul guidel, mais ça se dit couramment. Ben oui. Ja, nou heb ik een Le message dit aussi bien pour un jeune que pour un jeune. Oui, pour un moins jeune. Guidel. Un seul guidel. Mais Guidel, c'est Guidel. Guidel, ja. Heb je kous? Guidel. Guidel. Ja, guidel. Tu veux quoi, jong, je hebben je. Ai, boa coisa. Ja, guidel is ook toch eigenlijk. Tappen la nano. Ha, guidel, dat was de resume niet meer guidel. Hij directeur. Ja. Die show bij haar. Ja. Deze mannen bij aan mijn rangi staan en dan denk ik bijou. Ja. Hij bijou, maar zo. Ja. Nee. Dus we gaan tot de limeka. Ja, dat is avanten nu. Ja. Hoi, botigoor. Ja, we gaan bij guidel, wist je die meer guidel. Maar wie gezien? Nou, nee. En met ze, je wil halen, geen zo maat op guidel willen laten. Je maar laten we. Ja. Dan niet aan de maak. Ja, maar de ambition. Ah, guidel. Ja, guidel wist je. Bisconnen bij Goldine bij. En mag je zou bij haar woezeke. Anana. Hij me hoort roze en zo. Even shopping daar. Jullie dat bisconnen daar. Ja. Heel wist je die meer guidel nou. Met ze dat had paard. Ja, juist de rollen van la. Je guidel te willen houden. Nou, ze heel met me slagen. Maar je de zon toe. Ja. Maar wie weet je dat de zon toe was. Puis wie je avanten daar maat. Oh, ils inventent, c'est assez intéressant. Oui. Intéressant, oui. Mais oui. Die hebben de rust te warm. Ja, het heeft meus. Maar je hebt toen nu dan. Brasse hoede wit om bij de Ajong, ja. Ja, maar. Hebben ze peltre, die streken. Ja, die ben. Ja, filter is zo laag het land. Ja, moet je aan weer laten. Ja, is een filter is zo laag. Ja. Nou, we kennen dat u haar in ik. Ja, zo. Ja. Filter. Ja, wist je laden, pageden te laden, wist je een haar, joh. Ja. Filter is ook gewoon. Ja. Nog geen hele kans, quoi. Ja. Oh, dan nog een chance in de spespaler dat festival, ja. Et puis je gaan daar naar Figual, et puis je... Ja, van Nandegs. Uit dat Nandegs dan, hè? Ja. En puis c'est bon de l'air. Van Nandegs. Ja, van Nandegs. Tout là, quoi, hè? Tussen bouche, dan adulte, mais Voilà, mais... en bébé, ja. Nee, dat is ook raison. Ja. Dat was expliquer, gar niet, dat is bon. Mais la langue, wist je là, van Nandegs, Nandegs, quoi. Vanten, tu gaat talan tout la festival. Ja, tulpe van. Merci. En ik daar wat tout la lo, homme. Ja, met tulha. Ja. Kom maar lo, met z'n la. Ja. Dan met hallo wie muur ha. Ja. Buuré, Lo, commence na. Ja, bon. Ja. Tu peux m'accorder, mais ben bevel, je ben op classe par internet, goed, du win qui peut avoir la fontanelle. Mais père fontanelle zo. Ah bon? Ja. Pijnen. Ja. Oui, wie gedroite douche vu quoi? Ah bon. Da revine quoi. Aglis goel remue. Ja. Maar nee, pit. Ja, nee, cervelle zo. Ja. Nee, pin. Nee, ben. Ja. Oh, nou maak ik klaar. Wat? Ja, zijn pin. Ze had het uit te doen aan de buur. Quoi, comme temps, comme. Guak. Hey, hè? Oh ja, Wie woes? Ja. Qui soude de quoi? Nou, die zo. tam corona. Ze is ook al, wist je, weet, batteria, weet, koos, weet, hiesje, de galen. Ja. Hallo, de moesten, ik maar, dan voes je, nee, pin, maar had Waar pin. pinnen, die galen, wat zeg je? Ga dan daar. Ze gaan te nee. Hoeveel spit van Ja. Ja. Land. Veel land. met. Nee, Hallo. Ja. En daar kon ze wel loder niet. Ja. Dat is zo lowen, hoe zo niet. Ja. De goede naam. Real maar. Real. Maar hoe is dat? Ik hou pin.
Ja, De kriegen de ben. ja, de win, ja. Pen. Ja, Apa veke me dun, na, vela or loben. verloren, ja. Agon na, a na. Om niet. Ja. Nee, ja. Nee, pa veun, pa veun. Alone zo niet. A Do. goede, daar van alone goeden. Nee, pa ve kals, pe pa veke me dun. Oh, Zan. Man, kan ze wippen. Hello, we met bestra. Ja, alone zo doutrinee kan zuren. Moest gebeden. Moest gebeden. Non. Moest gebeden met overs, met jongens maar mussen. Ah, bon, ja. Bonnet die pension. Ah, ja, Toen doet ba. ja, tappen de riad, ja. A mi dape bevis bij het als goed. Ja. Ah ja, we gaan op de willow. En ik heb met tapperen. Dan Ja, de riad, hoe zal dan weer wel hadden. Ah ja, dat nee, de gillen moesten zo. Het is windpassion, ik heb dan, ja. Me pe ser differ zo ambe, et tre a low korf a gal low pen. Mems riet, Dan we ja. zitten een low korf die goed aan de pen wie du. Ah. Met mems low nee. Ah ja. Ja. Nee, denk ik boeite met moord, maar van. Niet gelaat. We me voor van goos, een van raak goos, die tappen low. Als je wist van goed. Als je me dus wat doet en dan laat en dan zo low rigoos la. Ah, bon. Mam hul ja dan praat ik met mijn low wil rivalen. A geola me per een low de half of een goed. A bier. Want ik bracht. Als goed is jij je nieuwe steek binnen de pemeur weer la me. Die half no goos a re low. Ja, ja. Ja. Ah, Ja. Helemaal meer op een disco, hè. Ja, ja. Ja, maar die schreeuwen, want je ja. Dat kan heel veel wat je niet weet, maar nee, dan gaat er nu weer de hoorn als je me Ja, ja. Onze conversation. La pete vela, nan, dus les morpions. les morpions en dan ook Dan morpion, dat is niet morpion. Dat is les morpions dans l'eau. maar hij is morpion. Een deur, ja, maar dat is ja een tik, oui. Terug. Te leuke. Morpion, Terugeno. Ja, terug. ja, laten we je vis op een vis, maar lekker terug, dat heb ik daar terug. Ja. Ja, terug. Een vis, Nee, maar dat is een Maar morpion. wel eens in de aan Talasken. ah, bon, Op het Ah, ben On ik Talasken. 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 Peta en mar. Ne ki les persoreilles. En dat is ook Garlasken. Garlos, ken Ja, met Talasken heel zo. On terug en wel eens in aan Talasken. Ah, bon, Ja, en il a een deur dan. ja, met een Turkje. Ja. Ah, ja. Un morpion de vela. Nee, Peter heeft krappetoezen. Ik trek af en toe zo in te Hij is zo toezen. Hij is zo krappetoezen. Krappetoezen. laat we je zien, maar hoe beter leek quoi. Dan maken we ze zo. Les maîtresses et frappe à tous, n'est que les démangeaisons. Amatrice là. Hele grappaten. Hij is zo krappetoezen hier, hè. Ja, ja. Zullen die morpion maar trainen? Je laat dan is het trap en toe zo erachter weer. Ah, les maîtresses peuvent les amos. Ja. Zo, comment se vous voir? Ja. Savini. Ja. Ja. Dan gewoon weer krappetoezen. Ik kreeg je net als. Dan was je weer klezen. Ah, heel. Avec le reste, j'ai dit ce que trop, hein. Ah, ja. Ah, helemaal nog kun je ook een hele kind. En dan ik zo begrijp ik leven nee aan. Jo, en dan had ik punt wat ja, toen was helemaal. Oh, haben ze. Amira, ben je ook op zijn boren rond deze voelde. Maar zo het je baroque badrouw. Mais bon, mais ben note de zo nu. Ah bon? En ook cap de conduit in point de Lekker passen, hoor. Heel gure. Ah. Hij had een droes. Beschok is die aan. Dan ben je ineens al. Ja, ik dus. Met haar ik al mossen. Allez, on peut se voir. Dost que vela, mais même à clé d'arbre à brinilis garlic. Et que là, rigougne de a water. Was het weer aan dan nog Et wat? rigougne de reggae, puis Ja, rayé plutôt. Ja, reggae. Ja. De que là, Dan met de klein nog aan. Parce que bekend niet la cabos het me Ja. ja, les cabos, n'est qu'un trait. Kwakken. Kwakken, ja. Ja. Quoi que c'est foutu. No, Kwakken. Dat veut dat kabos. is heel goed. Dat vind ik Ça, c'est zo een bos. Oui. Puis que même à clé, quoi, elle est à radio. Elle est foutue. Rappelez-moi, c'est oui. Ja, maar goed, we kwakken not om niet de voet. Non, C'est drie foutu, kwakken. il est comme Mais ben, on t'en bien naar Franse. Ja. Mais reggae, puis ça mot de l'arbre.
Dans... Regen. Rijgedeel. Maar wie is het? Ja. Rijgedee, ja. Ja. Oui, oui, Ja, rijgedee. ja. Ja, rijgedee. Hm. Rigougne zo op een school, dan kan je 1600 vigilaten, ja. Ah ja? Oui. Rigougne, ja. Ah, Vandaag mag Maar ik kleed, maar ik moest kleed met nog vis. Rijgenhuis. Dood. Dood ook wel, ja. Maar dan weer veel ook gedaan. Man. Die van, het is mooi, hè? Die van die van Draken. Die van Draken, ja. En dat moeilijk zo. Ah ja? Bitter is goed? En dat moeilijk. Hoeveel? Ah ja. Ja, dat is toch best goed daar. Ah, een big man. Ja. Ah ja. Hoe mijn probleem zo la pousse. Dat ben je zo gehad. Oh la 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 la. Ken mijn squeeze net is. Toch even Maar dat is even man. Ah ja, ja, gaat ze dan aan de blom, hè? Ja, gaat ze dan. En die gaat ooit weer Ragache à Richonne. Nou, dat Russane doen dan wel kanen qua gaat ze zo. Ja. Eigenlijk wel. Ja, en dan Dat big ragash, ja. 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 Meegeleven, nee, bij mijn jurta. Ah ja? Ah ja, ik heb een man af. Dan nou. Heeft je geen radio binnen? En dan, skip. En dan. En met mijn zoon, kent dat gwees, maar koeskebaar jurt. En geen toet. Dan ja, we Dat zijn. goeie dat Oh ja. op rennen ook een keer. Ben wij mama leggen, daar gaat ze. Oh ja. Ah ja. Ja. Ja, ja. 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 Dat gaat koekoe. Ah, dat ook. Panté. Maar misschien kleden. Ja, dat is gedaan. Nu ben ik een. Muscadet. Ja, heb je zo moet leren? Maar misschien kleed met handen vandaag in la mousse. Dan voegen. Ja, voorbeeld. Voegen. Wat Kernje. kan ja. Ja, nu ja. Ja, voegen. Ah, woben. Bij mij mag wel wel leeuwen, we hebben maar dat ploeaat. Maar ja. Ja, dan goeie dat de Pierre. Voeben. Voegen, ja. Ja. We putten de neus aan moeilijk zo tappen voegen dat neus. Ah. Lowland. Ja, dat is ja, dat is waar, ja. Ja, dat heb ik. We een pis voegen naar de neus putten. Ja, dat doe je dan wel, ja. Oh, twee dingen. Ah ja, ja, vind ik wel. Hoe ze dat doe je dat neus zo. Sponden. Ah ja. Ja. Voeben we leren wie de la mousse, zo van goeie, van reine. Ah ja, ja. Voeben nee, quoi. Ja, ja, voegen niet. Dat is zo mooi de leren wie van door, ne. Moest kunnen. Ja. Ah, vind je laten zien, zo. Ja, les films, ja, les mono. Nee, die oude. Eeuwen, Oude. Ja, Elne. Ah, hier is een wisselt, nieuw. Ja, ja. Ja, de sternage. Ja, ja. Ja, die besteedt hij. Met die dan zo monke weten, quasi dan daar. Ja, mijn mama werkt daar en zo waar lees. Ja. Ja, we rijden, we passeren, ja, ze rijden en dan raken, ja. De model ga niet maar kleed op ons en maar kleed was. We weer bij heier, maar grauw zo. Wie je uur zo, heb je een elfen mesogeno. Hij daar een elfen. Een elfen. Ja, la. Nou, Een navel. Een ander. Walen, ja. Hij daar een elfen. Dat je een elfen mesogeno. Ja, nou, walen. leemke. Ja, la vapeur. Ja. Oui. On wil een ander. Ja. Ja. Met dan mijn neus en dom. Hij is een domme. Ja. Deze wil hadden. Oh, nozen, dom weer. Ja, die heeft dus toch. Nozen. Ja. Met mijn straat het eten. Ja, dat we mijn moeder Oh, ja, zo, hè. ja. Ja. Nou, inderdaad. Dat we, nee, maar dat den wie zo goed. Ja. Peter nou zo de laat. Nikke brouwde la. Laat me dan. Allemaal misschien. We zijn aan het al. Me van me uit die en koos. Waar klang, waar bij veel peloir. Dene bij daar waar je dro. Later, ma vis de mes, ma je cours han nu muske jonge te rappelle. Za wa lycée. Een waar de nozen dubbel. Ja, is. Oh, nee, is een doppelnaam nu. Ah ja, nozen. Ah ja. Zijn we slaap? Ja, maar ja, hoe is dat? Ja. Of leer. Ja, is Ja. ja. Mais on nezen, Ja. Chaleur. oui, c'est Les chaleurs qui sont pas bons, quoi. qui sont pas Ouais, bonnes. Oui. En dan naar gevram, hoe zo uit de neus niet. Toen neus en de. Ja, Heb ik op een zwaard gehad. non, normaal. En is er soort toe brom zo, hè? En mise. Bromies? Ja, of en mise, zo. En, niks dan franc, quoi.
Ah ja, en dan is het toe voor zo'n tanden. Ja, met loefen. Ja, was het maar nou. Ja, hij is zo guassa. Ja, Nu weet je het roes met kwast. het was al meer hoe ze vallen. Lode la in ik met loefer. Een loefa, ja. Het is met hele op bron flips. Ik had me daar zo was met een vriend. Oh ja, natuurlijk. Nee, dat gewoon dit brommen, maar raken droes naar Mazon geweest. Maar dan net uit mannen weg. Het moet dat Peter met je op bron ja. Ja, Ja, en dan ja. is ferm. Ja. Die op bron Ja, heel goed, ja. Maar en die vrouw ook niet maken bij. Voor wie gewoon bakkerijs, gewoon kan rue, que trottoir, bos. Ja. Dan tu me dis, nous compte blij, want va kreiskeer. Ha gewoon niet rond wat de fourrure à tout. ja. Put. Nou, loefer. Rijken met mond aan mobiel. Change maar dan gewoon komen naar. Ja, hoe ik staat. Binnen. Ken wazen. Oh ja, ja. Ja. En dat die is brommen, zo is het wel. Paraat die is goed, maar maar is de goed naar Dan is mijn man dat is bij mannen bij. Ja, laat weer maar je wie nu doet. Hem is op bron. Ja, maar Dan is zo. Fugassen. Fugassen. Maar ja. ja, den hoe is het qua? Ja. Hem zo branden. Ja, wat meer. Ja, Bron koch. Maar ja. Ja. Maar hem zo juist het Breng me lava op die machine. nou ja, nee, maar ik goed was. maar bij me is klaar. Ook met dus die man de mij. En dan wil ik dat toch een minuut doen nooit van Brussel ik hoor zo braaf. Mijn mam dan die kaas deed per week als je het schoon moest. Gewoon. Dan ben je zo, die zat.